Is that dha-rìribh? J. Scam. Christian, the blindfolds in my Blindfolds out. I can't see, I can't see. He had horse chocolate. Maar how sauce het? Goed zijn uw nog voor aan. Yeah, I blast duidelijk. Creamy, luxurious. Zijn ik het? Wie is niet verrillen? Yeah. I think in dhèanamh. Had een blindfold dat ik het dhèanamh. I mentioned all that. Right, Jane House show me how. I think a mad bird. So in a feuchainn, I'm going to round 2, Kasha. Right, Jay Ferry, you. Jimmy in your show. Right. Ik een mad stinky. Snap ik wel zo'n na 4 is gewillen duidelijk gaan. Wie is niet verrillen? Ja, ik kan willen. Ga ik zo. Vind je me goed show vet zo? Wees een kerst. Friedrich nog is een niet Cafeintje is er nog aan. Friedrich nog. Impressive horst. Uske. Nog hier zien. Hey, zo, ik laat je hoeft te zeggen. Zij is gaan. Like, heel biadh kijken of ik in jullie ze. Ja, basta. Kerst, verrillen. Ga daar gewoon je aankomen zitten. Kerst gaan. En je lust hem in de hoek met je vertje uit. Ga willen. Oh. Da! Ga je vis aankomen zitten, je gaat met je goal. Kom maar de hager show, Christy. Hoe kan het punnen cute? Ik laat je eeuwen. Ga met paar blindfold die hem drast. Oh ja. Ik laat je geen aankomen zitten. Right, is Keen Chocolate show hier then? How many spin you're gonna tap water the hash off? Third. Really? Yes! Is that dha-rìribh? J. Scam. Che. Right, Christy. Pondered in an ish. Really? Ik wil meestal live pondering. Oh, stel hem ze pondered. Really? I ga het show food gedaan. Ooh, yummy. Do you know, I actually kind of food. Show verrillen jutse. Wil ik het? Oké. Hij zit in de shower nog heel. Hij saas met mieltje. Nog heel. Ha. Ach, gaan jullie zien mijn bean integrity? Bean integrity. Hoe is dat nog heel, Christy? Oh ja, deze jullie thought dat I'm access to. Jade Hershey. Third. Yeah, locked in. Is een kerst? Hey! Here we go! Zo finished it, man. Ga wie me check ja nog een jaar in deur? Dat is een Ga wie naar mis, actually. Vind je me daar zo bij frieten van de show? Eat it while you can. Round the coimeas, Zach. Yogurt. Yogurt. Jade, had je niet veel geen tas op mijn hand. Tappelen. Got it. Oh, hij heel... Oh, shut up. Oh, hij is in de shot. Oh gosh, I so goed dat ik in your show. I'm eating so much yogurt because I can't decide. So land yogurt. I mean, honestly, land pondering against yogurt. I mean, mentioned gewil in de feuchainn in de twee vakantie. Dad. Yeah. I guess the feuchainn in de twee vakantie. Third. Really? Oh no! No! Wow. Ga je zien, gewoon jalig zin in de yogurt. Gaan jullie weer foolish. So, chocolate covered Vicky Zachariah shows up. Oh, stel hem zei chilling gemoed. Okay. Dag ik wil chocolate voor jou. Ach, bij mij kan niet bonus kolen met chocolate en dan even met henken. Speel aan de dag even barach vlas. Oh, how is the missile chocolate covered biscuits? Maar? Are you really blushing or him? Zullen jij een van twee vakantie? Hier bonus kolen, Christy. What is that? Yeah. How do you do Oh, is that have bacon of that like weights in your show? I shouldn't have shot. You think me, Jay will fool almost the house and not how you get. Jay gaat eens in. Show, dude. Show, so. Just Ja, ja, ik bedoel dat.
A bhór nach il gach fed. Iddiach in dar. Bháim go bhám ha má ruútan de a díoch san trí a bhí. Oh, vi dal la. Hain sgil na rutan syd. Ich jash go ma rutan de. Well, cymryd i yf sy'n sy'n yma. Oh, fe kan self promotion. Aha, ha Saor No Daor i ti'n iPlayer agus YouTube.